De werkzaamheden aan de N340 zijn onderdeel van het project Vechtdal Verbinding. Om de veiligheid, leefbaarheid en doorstroming van de N340 en parallelwegen te verbeteren, worden de wegen opnieuw ingericht. Tussen de Ankumerdijk en de A28 is een nieuw tracé aangelegd ten noorden van de bestaande weg. Het huidige weggedeelte, de Hessenweg tussen de Ankumerdijk en de A28, wordt vanaf september 2021 afgewaardeerd. De parallelweg aan de noordzijde vervalt en de zuidelijke parallelweg wordt ingericht als fietspad. De uitritten van percelen worden verlengd en rechtstreeks aangesloten op de hoofdrijbaan. Tussen de Ankumerdijk en knooppunt Varssen worden de parallelwegen verbreed en vernieuwd. Daarna wordt de hoofdrijbaan van de N340 opnieuw ingericht en brengen we de nieuwe onderdoorgangen aan. Er worden fietstunnels en een ecoduct gebouwd. De hoofdrijbaan van de N340 wordt in augustus 2021 drie weken afgesloten voor doorgaand verkeer. Meer informatie is te vinden op www.vechtdalverbinding.nl.